Deze tweede etappe van het Mariekepad loopt van Grave naar Hees. Ik ga verder in Grave, een eeuwenoude vestingstad, prachtig gelegen aan de Maas. Ondanks vele belegeringen door de eeuwen heen heeft Grave een mooi en authentiek centrum weten te behouden dat vol staat met fraai gerestaureerde panden, veelal rijksmonumenten. De route gaat grotendeels over de noordelijk gelegen verbindingswegen tussen de dorpen Reek, Schaik en Mun en daarna over het pad van de bedevaartgangers naar de Willybroedersput ten noorden van Hees op het grondgebied van Os. Pack the bags and leave the rest behind. There's a brand new rhythm I've been trying to find. The morning sun is peeking through the trees, and I can feel the spirit in the gentle breeze. I'm walking tall, I'm feeling light. Everything is gonna be alright. Tell the world that I'm on my way, chasing the light of a brand new day. New faces to meet and stories to tell, and I'm feeling good, I'm feeling well. Yeah, I'm on my way. On my way, on my way. In de 18e eeuw bevond zich hier, aan de oostelijke grens, het galgenveld van het land van Ravenstein. Ter dood gebrachte veroordeelden werden hier opgehangen als waarschuwing voor wie het gebied betrad. Blijkbaar was de galg verplaatst, want op kaarten uit de 16e eeuw staat het galgenveld aan de westelijke grens bij Paalgraven op de grens met Hees getekend. No matter the distance, no matter the rain, I'm finding my heart in the sun again. To sleep under stars on a velvet night, to wake up feeling the morning light. It's the journey, the path, the open door. Who could ever ask for more? De route loopt door Reek. Het dorp vindt zijn oorsprong in de middeleeuwen en maakte deel uit van het land van Herpen en later het land van Ravenstein. De eerste vermelding dateert uit 1356, toen het werd genoemd als buurtschap de Reken. Aanvankelijk viel Reek onder de parochie Velp, maar in de 17e eeuw werd het een zelfstandige parochie met een eigen kapel en later meerdere kerken. In 1800 werd Reek een zelfstandige gemeente. De geschiedenis kent ook moedige momenten, zoals in 1814 tijdens het einde van de Franse bezetting, wat leidde tot het bijzondere gemeentewapen. Ondanks moeilijke landbouwomstandigheden bleef Reek zich ontwikkelen en behield het zijn landelijke karakter. Just keep on moving now. De etappe voert kort door Schaik, een dorp met een lange geschiedenis. Archeologische vondsten tonen aan dat het gebied al voor de Romeinse tijd werd bewoond. Vanaf circa 1200 ontstond permanente vestiging. Schaik maakte deel uit van het land van Herpen en later het land van Ravenstein, bekend om zijn godsdienstvrijheid. In de Franse tijd werd het een zelfstandige gemeente. Loop richting de Hans Joppenberg. De 7 grafheuvels die hier bij elkaar liggen, stonden eeuwenlang bekend als een plek met een bijna magische betekenis en werden samen Zevenbergen genoemd. De grootste heuvel heette de Hans Joppenberg,
vernoemd naar een legendarische kabouter die volgens overlevering reizigers over de heide begeleidde en in de berg woonde. Archeologisch onderzoek in de 20e eeuw wees uit dat deze heuvel een prehistorisch vorstengraf bevatte. Een deel van het gebied verdween later onder het verkeersknooppunt Paalgraven, terwijl van de grootste heuvel een monumentale doorsnede bewaard bleef. In de 16e eeuw diende Zevenbergen als galgenveld op de grens van het land van Ravenstein. In de 19e eeuw werd de plek bekend door herberg het Zevenbergse Huis. Bijna aangekomen bij het eindpunt van deze etappe bereik ik het Willibrordus-putje. Volgens de overlevering zou Sint Willibrordus hier hebben gepredikt en gedoopt, al heeft onderzoek aangetoond dat dit historisch niet klopt. Ook is de oorspronkelijke put verdwenen, de huidige ligt iets verderop. Wel staat vast dat deze plek eeuwenlang een belangrijk bedevaartsoord was. Men geloofde dat het water geneeskrachtig was en helpte tegen koorts en kinderziekten.